Friday, je rekken en je strekken. Dan heb je Bartruus, Latoya, Christel, Ed, naartoe het zelf. Den bus, pick-up, truck en taxichauffeurs. Personeel van alle grote en kleine handelszaken. Den expediteur, radiatorreparateurs, brandweerlieden tap a kazerne. Zodat die tap den post. Bikers unit in de stad. De committee, sa tune in en you subscribe op our YouTube channel. Decalogisch bekeken zo. Ready see. Na een decaloog. Afgestudeerd van decalogisch faculteit. Gespecialiseerd in die decalogische wetenschappen. Professor in decalogie. EGG gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig gezellig gezegd, in je EG-programma. Tapadek. En ze maken een diepe buiging. Dat want taki, men buigt zich erover. Want ik heb berekend dat dat taki in Biggie Osof Kondre. Dat you sa tuned en no de. You sa de tapadek. Alle de verpleegkundigen op de zaal. Dan kom je de Biggie Smaf me dat in alle de inrichtingen. Dan alle de Biggie Smaf me na also sa e volvo. Want Sabrina, de was staan voor. Ze willen begrijpen wat er precies gebeurt. Wel luister. Die je volgt programma Tapadek. Naf de geïnformeerd. Heel decalogisch en rustig, zonder of erger you. Maar je moet maar verstaan, zeep zijn na kondre, sure. In Biggie Osof Kondre, de Nationale Assemblée, bij alle sansen en gebeurtenissen uit Toemak Humak gebergte, de Atlantische Oceaan, de Marowijnen en de Korantijnrivier wordt besproken. En neem geberekend taki, Assemblée de was stevig debat. En luku, toutak debat, da unet dok kibrigi debat. Familie net tegi taki nam kawan debat. Maar im gebereken taki teude in Biggie Osof Kondre. De Nationale Assemblée. Fu vertegenwoordig desranamang, da jum de dape fuma voer a debat. Fu desma e begrijp precies, zijpsa en sa o dedeng effect. We onder de hamer, in de kamer, had het te maken met de nieuwe belastingwetten. De belastingverhogende maatregelen. Pe omes mawa Sabrina precies, sa o de a effect tapadek. Sa o gebeur precies, want im gebereken taki. De man tapagade sa fasanego. If you no juk kong, uno ma set kong. Dus dan met parallel taxichauffeurs, de man 1690. De man 1660, alla de 16, te kom in 1975, schrijf je dat nou een apart bedrijf en nummer dat vreemd nog 1975, ook toen dat nou een taxibedrijf werden. Dat na de massa ook toen de tapadek. We arkino, if you rijdt taxi, en we big up de taxichauffeurs apart, want in de taxichauffeurs is met behoud van salaris thuis. Taxichauffeurs en roko alla dief op de money. Den taxichauffeurs en lightervloed a olifant potty in a Carmelita fos de mango zoek la cel a monitor. Daarmee bedoel ik dat die taxichauffeur die government take al betaalt voordat hij een rit heeft gereden aan mijn Jukwasan Komita stad. Je begrijpt wat ik bedoel? Wel luister, zie, hoor, kijk, begrijp en verstaan. Dus im geberekend taki, lek van een concept de Jukong do kan sitkong. Want je paai stand geld toch? Nee, de man tapadek, je begrijpt toch? If na esquina kruiskade ide, of ide in a brashonblok taxista, paga para la corrida, me bar paga apart, zo. We luister nou. Im lees a tekening en stanver. We een concept voor a belasting betalen, na precies lek van je paia standgeld naar een taxibedrijf. Dus im sha kondrelijk a bedrijf en je paia standgeld. Dat na a belasting. Maar de belasting, de man komt pika zoutkamp in een informele sector. Daarmee bedoel ik dat eigenlijk in de debatten die voert in Biggie Osof Kondre, is er steeds aangegeven dat steeds de mij pota belasting, die de sma sa eben trangak ba en gwen painol a monitor kabalebo. Want steeds gaat men dus naar dezelfde groepen. Wakti, Arkimibong. Arkibong lees a tekening. Want steeds een idee ontstaat dat naar de bredere schouders dragen de zwaardere lasten. If you look at een vinter dichtbij met een vergrootglas, dan je schrijft eshi,
dat het meer gaat om de schouders die je hebt jara last. Nedere tum sibra die wang. Je begrijpt? Want baka die abbe gerekening van berekening kon Mickey Mouse. Nadat de mensen gaan kijken wie het eigenlijk zal gaan betalen, dan wat prognose kon bij een solidariteitsheffing. Im gaan berekenen dat de ambtenaren op 3%, de particuliere loontrekkers op 47%. Dat is uit een heer monitor. Die demo piki. Die hebben berekend dat uit de lichamen, unatak jouw lichaam, mijn lichaam, maar de lichamen zo ekarding, dat 23% ook mopo. De zelfstandige loontrekkers, dat bijna 27% ook mopo. De particuliere loontrekkers, dat bijna 47% ook mopo. Maar arkiboen, de ambtenaren, dat bijna 3% noemen ook mopo uiting. Dus even begrijp boen samen bedoel. Maar aan solidariteitsheffing naar 10%. Dus je begrijpt samen bedoel. Je leest haar tekening en valvo. Daarom ik de man bebaar over de last minute in dienst genomen land en dadel. Want usap va kondre draai. Winti wai lanti pai. Nee, de eerlijk naar ons revi. Winti wai lanti pai. Daarom ik wel lof den die tro land en dadel last minute. Iere van nou de den da strati. Trouwens dingen begin bedreig. Tak if de no kisun sing a monitor. If a monica zelfs no pai nol. Je weet dat de ma in Little London kusu me bedoel. Kolonies klein en prettig, laat hij zelf rijden. Mine go broko keertje moro, wasi de nabong. Koroni me bedoel. Dat is saptaki. Want toef de man dat we barricadera passi. Ventak den tro lanten dadel. Koron kobi seref be de be fofang lang. Am no shit faf koron kobi da pa koroni. Jone me bar koron kobi apart. Want im geberekend tak ook toe in een groep dat we ubeyeren. Last minute in dienst genomen ambtenaren. We arkino. Alla de last minute ambtenaar dat die de ook te moest kiezen sing a monitor. Maar baka, die in Biggie Osof Country, a discussie ben de heel fel. Want des ma wasabi, dat de inkomstenheffingen zou komen, suma op painol. En de bedrijven, de zelfstandige ondernemers, de massa no man teken en gwauso, o abif lever in, voor hem geberekend taki. De land en dadel, die komen te wane last minute, kan kiezen sing de sentiment. Minus sabi fu fene eerlijk, maar zo. Je leest haar tekening en valvo. Maar de debatten in Biggie Osof Country begon morgen erover. Dat Eva Sane kon Suriname in Suriname. Dan dragen we het dan samen. Maar het kan niet, het past niet en het hoort niet zo. Dat hij de verhogingen osorgu. Tak alibi e kon Duracell. Je de smaja in Sernang. Tak alasan obigin krelek Spider-Man. En daarom ik de debatten ben fire. Daarom was het niet makkelijk. Im geberekend taki Ronnie Asiba. Pardon. Ronnie Asabini. Nee. Ano Asabini? Famas na Ronnie Asabina. Ja, zo heet hij. Wel hem geberekend taki. Te tak belasting tori. Daar heb je hem genoemd bij zijn naam. Isabi? Ama Sabasan leken baka anu. Begrijp je? Dus dat toen Ronnie Asabina beleg walesa atori finter komita volk. Ama leg je uit haar fijn. Ama tak inokas da Sommels Dijkstraat. E fou je voetu. En mek een moeilijk formulier. Dat is maar dat we op diploma en dat diploma. Alle diploma's hebben ze. Maar dan lees tekening. Dat hem geberekend taki. Te jong of go juk la cel aan monitor komen te wanen. Wanneer je moet gaan om die belasting te betalen. Eigenlijk zou men de rode loper voor je moeten uitrollen. Want na money je chakong. En daarom heb ik met zijn big up gala den taxichauffeurs. Want im geberekelijk taxichauffeur is op tak in paai standgeld. En te in paai standgeld, a taxihouder neem ik een moeilijk die tak im kon vullen een formulier in. Im juk kong. Want if je no juk kong, unoma set kong. Begrijp je? Dus daarom heb ik meneer Ronnie Asabina taki. Ook toen naar haven. Ja, ano Def Jam me bedoel, want alle de man op in de haven zijn volk, isabi toch de VIP, de man die Vaseline no de, isabi toch no dat je baka de mojo pa haven, en if je no slap doos kopja haven, nee, aan de haven dat we bedoel. Want im geberekend taki. Doe tak haven dat u abeng over appreciëren douanier de wet die pakjes go to Euroko. En het is soms grappig hè. Want dan met dan denk ik ook of sayere sa rietje besing lang terug. Telkens praten ze over rietje. Nee, dat is na een origineel versie. Maar telkens valt dat systeem uit. Daar telkens. Ja, telkens valt dat asikuda systeem uit. Hè? Dus is er na grappig hè. Telkens valt dat ding uit. Huh? Dus dan berekent dat Ronnie
Ronnie Asabina begeeft aan dat hij eigenlijk een systeem voor belastingonderduiking en met dat ook toe bij een monitor moest komen te wane in Sernang. Am koina kas, maar door vromu frektitorisa en taekwondo, dat ook toen een city center bununus zo. Je leest aan tekening en Volvo, maar steeds wordt dus eigenlijk de belastingbetaler dus zwaarder belast. En daarom maak je meneer Ronnie Asabina begeeft aan dat werkelijk een monitor de in de informele sector, maar na tek dem go tekeng en sa dem tekengi. Suman ik kies een monitor dati, ano den DNA lide ik kies extra money. Ano de minister ik kies extra money. Maar ik gebruik het afvolk bij de gekoef kafiseerd. Want die afvallen koyerebia, tak fakang, taka 10% tepika ala seisang, boy dape ina assemblee, tegi mi no deko tak, dat is de man tak deko fakang, isap taka deko loog fakade is schatse ala sei, en lek famina man fa decologisch faculteit, en den decologische wetenschappen na tapa dek den de, dus dat de man tapa dek den dekeliste actie met tak deko fakang. Hoe is het mogelijk dat de DNA-leden een panel a 10% met dat arki lukusi luister, hoor, begrijp en verstaan? Let van mijn collega parlementariër Harriet Ramdin WhatsApp dak begeef aan dat zij heeft er helemaal geen moeite mee. Net zoals de DNA-leden dat unespang en voor juk kon voor de zetkong, maar in verstaan wel duidelijk, want DNA-lid nap een salaris, welke is een schadeloosstelling, maar in gebruiken in bigi osof kondre, dat ook toe dat de wan pot taptalment. Want de DNA die takikba, de nap no moeite voor jukong a 10%. Zo. Je leest a tekening en Volvo. Maar a discussie, a debat, a fire pe in bigi osof kondre. Decologisch bekeken. En im gebreken taki. Vaak de man bestellen vraag, van wat kan a Chris fukombe? Suma Chris met spoed. Tegi mi pe Chris de. Tegi mi pe Chris de. Want im gebreken taki, kom bij markt. Den tak den ook toe ebigi saka sulu den prijs voor den basisgoederen met 20%. Je wil het niet geloven nou? Nee, je wil het niet geloven nou? Nee, met tegen dus... Look, wat is mijn Luca Radio? Dekko, is het waar? Ja, het is waar. Dus alle de man dappen. Sada onderbon no de onderbon contra onderbon. Je begerekend zijn met taxibedrijf. If is doing one bus no. Ik kan chef potipje volume. Chef je lafu nee na ernstig hoe de. De man na eind altijd dat ja na ernstig hoe de. Mevrouw is doing na taxi en Luca chauffeur potipje volume. Mevrouw nee bribi. Nee, even serieus. Ernstig hoe de. Kom bij Mark Taki, de arki atune voor Def Rhymes. Sak maar lekker door. Sak maar lekker door. Im gebreken Taki. Baka die de ma Jeremia. Dat a eerste tranche voor den dollar, den Biden moppen uit Amerika, lange kon voor de lekkie a betalingsbalans steun tak dollar o dit te vinden die de importeurs. Dat de tak nee, if u betak nanga, wa masa no be vertrouw, dat u no bo tek bribi. Nee, in ku alibi, a belangrijk voor je reputatie na wan boesan. Omdat tes masab you like wan from a distance man, dat you na masa gwen tai from a distance taekwondo, dan was man in city center niet zo daarom na Juventus. Daarmee bedoel ik, als je bekend staat als iemand die leugens vertelt, dan gaan mensen niet af op jouw woord. Maar baka die armend Agaiber Singh, a minister voor Financiën, sananga alla rust aan mijn legwalesse asan komita people, tak alla de mijn staffer, en te a vertrouwen de. Te isap tak amandis na de real deal. Tak ano from a distance taekwondo. Aman ook mopo uit House of Chucha. Want lekfa isap taki. Tangano de mano mantegu. Pe hoefdra de pa minister de. What is the ex-minister? Tangano unomasap ete pa ex-minister de. Maar minister disi nap no one reden fugu op de vlucht. Amas na no one reden fu play DuckTales. Amana ernstig aman de taxibedrijf full tank commit afvallen. Meka volk kan staan voor precies sa gebruik. En doordat een minister die taxibedrijf full tank commit de importeurs nanga alla de massaiseren producten tak unaf broeiadores. Dat er gezorgd zal worden dat goedkope dollars odegi a import. Dan berekent dat Combi Mark geeft aan. Hij heeft nog steeds die oude voorraad die hij duur heeft ingekocht. Maar op basis van vertrouwen.
Want like van Kenny B. Bessinga Santok. Im de wan biggie man nga afspraak. Je moet afspraken maken en je kunnen houden aan die afspraken. En dat telt voor mensen die vertrouwen kunnen geven aan andere mensen. Dat enough broeia. Mijn A is A, mijn B is B, mijn C is C. Dus daarom betekent dat de Armand Agaibersing, die ben taxibedrijf fulltime. Dan de man, de importeurs en alle de winkelhouders. Dat den afbroeiadores, dat kom bij maar godder te over voor begin zakka den prijs na ernstig den zet een beetje volume, je wil niet geloven no? Want nu zie ik dat iedereen al begint te rijden naar Combi-markt met spoed. Nee, die mensen zouden niet dingen kopen bij de winkel, maar waar gaan ze nu bij Combi-markt? Met spoed. Zo, je begrijpt toch waarom? Want ik berekent taki, de man pot den bribi en den tek abribi. In zijn minister Armand Agaibersing leg walesa. Dus desondanks de man ook kies een nieuwe voorraad eten. Maar op basis van vertrouwen, de mij rekentapping, tak alasan Oseti Center bununus, dat de man tak broeiadores no mag komen doris. Dat we sakasulu den prijs. Zo, waar bij Combi-markt? Dekke logisch bekeken. Wel luister, mijn actie dem af de ware tijd was. Sabi? Ik heb niets tegen de ware tijd, is een krant, sabi? En lekva spook voor bak dat ben takasan. Zie de krantenkoppen. Dat hij mij luka krantenkop dat mijn actie misdreef. Maar de af de ware tijd. Hoe dan ben ik kapot van trasan, no? Nee, dat is echt een trasan en potino. Want laatst utak ik bij een tapadek. Tak eigenlijk unewan lasu tenang a bepaalde san. Want zo af de mana lekfa lodiliki besinge tok. Den boya Facebook ogi man. Trawaf da Instagram ogi man. Maar de ma ano to the point ogi man. Walof de watcha netak da ogi man. Wakti. We luister lukusi, kijk, hoor, begrijp en verstaan. In alibi, te taxa na ngay nyamofo. Daim sapsa je taxibedrijf. Nee, wanneer je de grote prater uit wil hangen, dan im de zeker tak te tak wasan. Juventus ne Fred derby. Dat want tak ino mag Frede na ernstig kude. Ja toch, ino kai bluff. Tak ide bereid om een kogel voor Bouterse te nemen. Ano grap we meki. Instagram ogiman, Snapchat ogiman, malawa Facebook ogiman, de boya Facebook ogiman, Facebook ogiman, boy na Facebook ogiman, ja Facebook ogiman, de fado kutoli na gaisete. Ja, if na protest story iwa sete, dai nom fele, want de man tak Frede ma eden euroko. En sana san eigenlijk Frede ma eden nee, maar dit is nou Frede ma eden san euroko. Je begrijpt wat ik bedoel? Want uiteindelijk ba, ayube taki je wil een kogel nemen voor Bouterse. Megado, dat P-familie ben deftegi toen der tijd. Tak tek wan kogel na dede. I familie no ben je ready takasan dat no, dat je wil kogel nemen voor Bouterse. Dus de maf de ware tijd, unabouwan trak krantenkop poti. Maar go lees a krantenkop die ik kan staan voor een ecologisch faculteit. Ik ga nieuw stappen dek. Dus dan met baralen de man para. Enough brandje le go to. Maar in tof le kopro. Fika meken in bak dat pemik mopo. Dus dan met bar oudje apart. Met bar kopro dape. Na para apart. Met bar manu. Met bar pigou. Ja, inspect. Ja, en nog grappen met die baiba. Ala de maf me da para met bari. Maar je snapt dat je aan toe Facebook ook iemand. Want ik betekent dat mijn familie is bezorgd. Dus wacht even, bijna, dus die mijn lezers aan zo. Dat zijn bijna etakanga meer. Mijn familie is bezorgd over doodsbedreigingen. Wel luister, kijk. If you not real man, je doet bepaalde san no mag schrikken. Dan met big up Curtis Hofwijks apart. Is dat zeiden? Omdat Luko Curtis Revi protesteren naar man doe om mijn sani voor opposseren naar mijn ai. En ja, ook toen man bedreigt Curtis. Ja, met tegen me kisap de man bedreigt Curtis, ja. Maar je Curtis aan Facebook ook, man. Je begrijpt? Trouwens, de na Snapchat ook, man. Trouwens, de na Instagram ook, man. Je begrijpt? Maar aan de to the point ook, man. Want ik betekent dat de actieleider Cibrano Piquinees. Cibrano Piqué. Isabi mim go onthouden. Ja, meestal doen we karama gewoon para. Isabi dus para. Para van para. Ja, je begrijpt zo maar me bedoel. Para Piqué. Die schijnt zich niet te storen
En dat het feit dat de mij tekka kik de broka lolin en tapu niet te zuinig. Dat hij op Facebook uitgemaakt wordt voor Facebook ogi man. Ja no insta nee ino real. Isabi toch? Im de still the real deal. Ready to die or ready to kill. Waf den toe. Je begrijpt samen bedoel? Want im gebreken tak bakka maar bekisa uitnodiging. Voor in het televisieprogramma To The Point. Dat Piqué begeeft aan dat een familie tegen eerst abede Emma. Want toen hij dacht, de boy a Batman. Maar if de man op borden no nyang. Dus dat moest ik nou de man op Batman. Maar een profkapper. Dus misschien zat hij thuis, of misschien zat hij in zijn kapperzak. Nee, maar even, wacht even. Je hebt me even. Me op een quiz. Wie kan me uitleggen waar staat de kapperzak van de profkapper Cibrano Piqué? Hoofdprijs, mijn tegen zei je winnie. Dat na vraag voor Arkiboom. We luisteren, zie, hoor, kijk, begrijp en verstaan. Want hoe je het tak maandag jongsleden. Dat in een actualiteitenprogramma To The Point. Dat Curtis Hofwijk bij de aanwezig. Een decoloog voor een faculteit der decologische wetenschappen. Like een VHP-parlementariër Cedric van Samson bij de aanwezig. En hoe bij Apwa extra stouru. Die amasa bem contacti. Wat je kara volle castrati. En je bij abba gelegenheid voor leg wat lesa rechtstreeks direct. Met des maar sap waar het over gaat. En toen was hij bang. Toen gelijk aan man begin Fred Derby. En toen tak Fred Derby, dat zeg ik niet dat je hem kan gaan voor... Nee, even bijna. Luku van familie Derby ook waar rechter. Sorry. Na gewoon een takje. En toen tak Fred Derby, dat we bedoel je Freddy. Maar eigenlijk, unom gebruiken aan Fred Derby. Want Fred Derby, nou bij Fred Derby. No Fred Derby, nou bij de ponker. Want teluk wat hoeft de man zei, ewan kokara volle kom protesteer. Dat wist ik nee, ja Facebook ogi man. Kan desref Instagram ogi man. Wakti volgens mij ja Snapchat ogi man. Maar you are not to the point ogi man. Zo, je begrijpt wat ik bedoel. Maar dan zeggen van Cibrano Piqué, dan was zijn familie dus bang over al die bedreigingen. Maar die familie had niet gehoord dat hij een kogel wilde nemen. Dus dan kan hij een kogel aan Efrede. Maar je ziet discussie voor gewoon de live. Voor komitanga de man van Sani. Dat bij de familie dacht, nee, no go jaren. If you go, is fijn edele. Dat betekent no go jaren. Je begrijpt, ja, maar bedoel, zo. Jelle, zei tekening en valvo. Dus na zeggen van Cibrano Piqué is hij vastberaden zonder vrees. Nog steeds, de Piquinees. Nog steeds. Anyhow, maar even gaat hij door actie voor meer maar actie van vergunning. Zo. Jelle, zei tekening en valvo. Ta, pa, dek. En bijna jabifbare a super agent voor nu. Ano 007 na 117 Oli so eigenlijk na continental de my Vincent a olifant vis a kus inserna. Maar na im gebreken taki terwijl taki Suriname grens ten noorden aan de Atlantische Oceaan. Dat want taki je berekent tak na a grens dus unamak abra a grens nee kaartkennis. En daarom heb je Arka-programma tapadek toch. Wanneer een didactische vaardigheid voor een presentator, dat je ook bij Arki dat je leert wansan. Want Suriname heeft een economische zone en een territoriale zone. De ene is 12 mijl, de andere is 200 mijl. Dus alles wat daarvoor ligt is van ons. In de grond, in de bodem van de zee. Het is van ons. Hoe bedoel je? Gewoon. Suriname is van ons. Hoe? Gewoon. Survivorsmodel. Zo. Maar de Arkino, Suriname, gefeliciteerd. Het gaat hard. God houdt van Suriname. Want im sabi op is ting, de man betak, we komen koele tafa, ya komen kushipo doro. Suma pot sarna na ina olo, u baby Jeffrey de taxa san bogo, want abe gerleki gadono lop srana moro. Ne abe gerslek gadono lop srana moro. Maar no da gerlek gado lukutak nee. Want Kenki Kong en na continental a olifant e Vincent en naar zeggen voor Anand Jagisser, de aankomende directeur van Staatsolie Suriname. Dan gaat het hier om de 5e grote aardolifant voor de kust van Suriname. Dus im geberekend taki, de maseta target. En te utak wan target lek van je volga programma tapa dek da umus lek walesa komit Juventus meki staan voor. Dat wan taki de ma me kwam berekening voor een geberekening. Tak if asan gosodoro, dan na fos 2025
U kan pura olifant uit ase. Daarmee bedoel ik dat u kan Vincent a olie. Dus nou als manaf me kendruk. Taki akondre ook on Suriname in Suriname. Maar met deze aardolifants. Dat is heel Suriname gefeliciteerd. Maar nou begin barrière. Dat uno Vincent tak a olie begin uroko. Want na paste i begin meka monitor. Ik kom te wane uit a olifant. Dan pas ik kan bar tak a je setting. Sure. Want if ik mem go teken. Ja, if ik mem go teken. Fika setting. Je lees haar tekening. En valvo. Ta. Pa. Dek. En ube kon kies wan saritori. Die ator dis gebeurde om eens mijn actie. Maar migado seipsa in a verkeer. Want u kon kies wan dode baka in a verkeer. Pe ube kon ere mi atak wan 11-jarige jonge man. Bekom sa abigi faya. Doordat wan afkwart saka bongrobita. Die bij race wan wagi nog er bijna wan klerenkast. En toen dat klerenkast dan, if je leest dat tekenen tapa dek. Lek voor om mij begrijpt de ARCA-programma die. Toen dat klerenkast dat we bedoelen wat massa nou op rijbewijs. Was 26-jarige zonder rijbewijs. Bereid zo dusdanig in het verkeer. En de Makamboa weg volgens Matori komt sa. Pim geberekend taki. Dan wat 11-jarig jongen kon las libi. En om eens maar bevinden erg. Want dat afkwart saka bongrobita sebrefata. Bereid gewoon godoro. En dan maar rego doro. Dat omes maar begin mek den druk. Tak vaak kan. Ja, libis maar toch. Je weet dat het niet kan. Maar daarna mek je druk. Hij heeft zich aangemeld bij de politie. Ja, met zijn raadsman. Ja, jammer. Saritori. Maar zo, amas kom melden aan. Dus nou was man ook aan twijfel moro. Sumana dader. Maar van deze plaats uit condoleren wij de nabestaanden. En wensen ze heel veel sterkte toe. Saritori. Ta. Pa, dek. En dan, asandisi, ik ons krekun op chinso, maar ik denk wel bif chapchi hervormingen toe in het verkeer. En daarom ik in bigi osof kondre, we kangen want toe formele wetsvoorstellen. Maar een derde persoon die betrokken was bij een aanrijding aan de Afobakaweg op maandag 11 januari is overleden. Giovanni Terborg, 27 jaar, Ivanildo Terborg, 20 jaar, waren ter plekke overleden. En Edison Oseni, 34 jaar, die ook bij de aanrijding betrokken was en zwaar gewond is geraakt, die is overleden op 14 januari in het academisch ziekenhuis. Dus hem geberekend taki dan Axus Revino Seipsa in het verkeer. Sana haast die we abi. Met de sandis etan gebeur. En dan ben je dat eigenlijk de mamus go poer de jorks, de bakkers, of ik bedoel, dat de mam go was de pressie, poer de jef des madi de dape. Uno sap if no de kan de wassers o abif de actief, of de bigisma, de dinari, die absabi, o abif dupchin soroko. Want er is veel tussen hemel en aarde. Zo, saritori. Maar van deze plaats uit, namens de ecologische faculteit, dat we condoleren alle de nabestaanden en we wensen ze heel veel sterkte toe. Saritori. Ta. Pa. Dek. En die alle den dekkenlisten se volk a programma die sigba. Wanneer pisting dat Juventus mag Sabrina. Dat je schat zo met Readytex. En dat je tek je eigen dekkenlogisch bekeken t-shirt. Voor mek de masabi. Dat je ook doet nou een dekkenlist. Ready see. Na a dekkenloog. Afgestudeerd van dekkologisch faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschap. EGG gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig gezellig gezegd, in uw EG-programma. Tapadek.